kent je allemaal wel, hè? Zeg, ken jij Ja. de Klepperman? Wat in godsnaam zou je... Oh, wacht, er loopt net iemand naar buiten. Dus er is iemand toes. Evert en Tineke. Wat is dit dan? Een belletje. Ik durf er niet op te drukken. Een video doorbaan. Ja, ongetwijfeld. Dat heb ik gedaan. Een goedemiddag. Goedemiddag. Bent u Evert? Ja, dat klopt. Hallo, Hallo. ik ben Bas. Ja. L1-programma Onderweg. Kent u het toevallig? Nee. Nee? Oké. Wij maken een televisieprogramma bij de Limburgse Omroep, waarbij wij spontaan door de hele provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken, daar moet een verhaal aan vastzitten, dan bellen we aan. Zoals in dit geval. Ja. En u voelt hem al aankomen, denk ik. Ik heb geen idee. Echt niet? Nee. U heeft geen idee waarom we aangebeld hebben? Nee, ik heb geen idee. Kunt u ons vertellen wat een Klepperman is? Jazeker. Nou, Dat is een soort dorpsomroeper die... echt waar? ja. Ja, Dat is dus een... dat zou zomaar een collega van ons kunnen zijn dan. zo'n beetje. Ja, inderdaad. Ja. Maar het hangt er volgens mij al even, hè, het bord. Ja. Heeft u het opgehangen? Nee, Ah, de vorige bewoners hebben het opgehangen. Dat was de tante van mijn vrouw. oké. Een tante van Tineke? Ja. Oké. En, maar u weet niet wat de achterliggende gedachte daarbij is geweest? Nee, nee. Ik neem aan dat het was om een beetje de opa in ere te houden die... Die vroeger... ja, De de dorpsomroeper. Klepperman was. Ja. Ik kan me voorstellen dat, ik weet niet of u zich erin verdiept heeft, maar dat het iemand was die op de hoek van de straat ging staan en dan klepperde, Ja. zodat iedereen de Inderdaad. aandacht had. Ja. En dan ging die daar het nieuws van het dorp verkondigen. Ja, klopt. Ja. Hebben we toch de verkeerde titel van het programma gekozen, hè? U bent een echte mokenaar? Nee. Nee. Tineke ben- ook niet? Tineke wel. Tineke wel. Ja. Ik weet niet waar ze is trouwens, maar... Nou, volgens mij liep ze net naar buiten. Oh, zou Ik weet- kunnen. Moet ik je even opzoeken? Ja, dat vind ik wel gezellig. Kom anders even binnen. Mag dat? Ja. Oh, nou. Kijk, dat is Tineke. Ja, Hallo Tineke. heeft hij gegeten? Ja. Hij is helemaal uitgelaten. Oh, die moet nog uitgelaten worden. Hij is uitgelaten. Totaal uitgelaten. Hallo, hoe heet die? Chef. Chef. Chefke. Hallo Tineke. Hoi. Ik ben Bas. Hallo Bas. Ik begreep net, Evert vertelde het ons, dat een tante van jou en daar De opa van... de opa van, dat die vroeger Klepperman was. De opa. Ja, Overgroot. overgroot. Opa. Ja, klopt. Die klepperde het nieuwsdom ook. Dat klopt. Fantastisch. En jij bent een echte Mookse. Ja. Ik ben in Mook geboren, maar toen ik 2 jaar was, zijn we naar Nijmegen verhuisd. Maar Mook heeft mij altijd getrokken, dus we zijn weer terug. Hoe lang al? Nu 5,5 jaar. 5 jaar. Ja, 5 jaar. En dat bevalt goed? Heel goed. Ja? Ja. We lopen de straat uit en we lopen zo het bos in. Dus, Oké. ja. En de kippen lopen door de tuin, dus wat wil je nog meer? Oh, daar is het hekje voor. Ja. En natuurlijk om chef binnen te Ja. houden. Ja, inderdaad. De chef is ook verder niet enthousiast of... Hij is reuze enthousiast. Hij is helemaal gek als er mensen op bezoek komen dan. Maar het meest gek is die van mijn boterhammen, waar hij daar een stukje van krijgt. Dus Gaat dat gebeuren, ja. Evert? Ja? Ja, ja. Gaan we dat meemaken? Jazeker. Kijk. Zo. Oh, een stukje. Ja. Nee, maar
Dat is toch de grootste vriend hier in huis, neem ik aan. Ja, Ja, en ik heb er natuurlijk ook, hè. Want En de dat is kat. van alles. En een kat. Oh ja, ik zag volgens Ja, mij ook haten. ik zag nog foto's van de katten in de garage of zo achter het raam. Ja, daar hangt een plaatje van een kat, dat geloof ik. Ja. En als je binnenkomt, een hele galerij aan... Want ik zag ook 3 of 4 dames op een bankje zitten. dat zijn de zusters, ja. Dat zijn mijn zussen, ja. Hoeveel zussen heb je dan? 3 heb ik er nog. Oké. Ja, En dat is hecht? heel erg. Ja? We gaan Een keer op vakantie met z'n met vieren. zussenweekend en ja, we zijn een heel erg clubje. Ja, Kijk, En moet je koesteren, zeker weten, ja. want familie is belangrijk. Heel belangrijk. Ik heb er geen meer, maar alles is al dood. Serieus? Oh, en kom jij uit een groot gezin, Evert? Nee. We waren met z'n vieren thuis, mijn moeder en 2 zusters en ik. Maar alles is al overleden. Oh, Ja, terwijl ik toch de oudste was. maar je moeder, 2 zussen en jij. Ja, En je vader? ja, die was al in 56 dood. Toen was jij 7, hè? Ja, nou, En wat is er gebeurd dan? longkanker. Jezus. Allemaal kanker in de familie. Ja, Ja, Dus jij moet afkloppen. nou, ik niet meer. Maar- Ik ben inmiddels al 74. Dus ik heb ze al jaren overleefd. Ja, je Allemaal. bent er nog wel. Dus, ja, daar is zeker. het. Ja, dat Ja. klopt. Ja. Ja. Maar afkloppen hoeft dat niet meer, heb je 74ste. Nee, Nou, je zegeningen tellen? dat wel. Zoals die prachtige, die is echt fantastisch, die foto. Kleindochter. Ja. Hoe heet ze? Lara. Lara. En die foto, dat is typisch Lara. Ja, echt. Vrolijk kind. Ja. Heel vrolijk kind. Het vrolijk kind. Ja. Ja. Dus die brengt ook heel veel vreugde. in Ja, je dat pas ik leven. op een paar keer in de week. Dus, Maar jullie doen het dus net zoals die Belgen dat deden die door Nederland trokken. Nou, je wil Ja. niet weten hoe vaak wij met die Belgen vergeleken worden. Ja, Maar wij zijn er iets langer. Wij maken dit programma al 11 jaar. zo. Ongeveer 3000 afleveringen. Dat is raar. En Want jullie zijn bij mij in ieder geval totaal niet bekend. En volgens mij bij het grote publiek in Nederland ook niet. nou ja, wij zijn echt een programma van de regionale omroep. Ja. We krijgen wel heel veel reacties, ook uit heel Nederland. Mensen die naar regionale televisiezenders kijken. Maar daar doen we het ook niet voor. Hè? We hoeven ook geen televisiering te krijgen zoals de mannen van de Belgische mannen. Ja. Wat wij doen is afgaan op onze, en dat zeggen wij met veel plezier, kinderlijke nieuwsgierigheid. En dan nemen we 11 minuten op en daar gaan we dan ook niet meer in knippen. Omdat we graag eerlijke en oprechte televisie Oké. maken. ja. Het is zoals het is, want je kunt met een paar knipjes kun je mensen ineens heel anders maken. Hè? Ja, dat klopt. Ja. Je gaf me net een hand met je linker Ja. wand. Mijn rechterhand die functioneert niet fatsoenlijk meer sinds de operatie. Wat hebben ze gedaan dan? Nou, ze hebben geprobeerd de duim weer recht te zetten, maar dat is totaal mislukt. Ze hebben geprobeerd deze pink fatsoenlijk neer te zetten, maar dat is ook even totaal mislukt. Dus daardoor kan ik mijn rechterhand niet of nauwelijks meer gebruiken. Maar is het dan erger geworden of was het voor... Nee, het is erger geworden. Dus het was voorheen beter? Ja, veel beter. En daar is niks meer aan te doen? Nee. Nee, dat lukt niet meer. Ze hebben de spieren ook anders doorverbonden. Dus nee, daar is niks meer aan te doen. En je bent van huis uit links of rechtshandig? Rechtshandig. Ja, En nu linkshandig. ja geworden ja. Ja. Hoe lang is dat geleden? Dit is 2014 of 2015 Ja, zoiets. gebeurd. Ja. Ja. Maar ik neem aan dat je dan wel verhaal gaat halen van hoe kan dit? Nee, dat heb ik niet meer gedaan. Niet? Nee, het had geen zin meer. Ik bedoel, het was toch al zo. En Ja, maar het was Kunt 2 wel keer, voor- hè? ja, weet ik Eerst in wel. Amsterdam hebben ze het verprutst. Toen vertelden ze bij de Radboud, dat kunnen wij wel herstellen.
En nogmaals, alleen maar erger geworden. Ja, waar moet je het dan op verhalen? Maar was het een hele zeldzame aandoening dan? Dat weet ik ook niet. Ik bedoel, ik heb een herseninfarct gehad in 2006. Daar was ik toen heel goed van afgekomen. Ik had eigenlijk niks, behalve dat die hand iets minder kracht had. En 4 jaar later begon mijn arm te verkampen en de hele boel te verkampen. En toen hebben ze later gekeken, toen bleek dat een deel van de hersenen helemaal weg waren. En dat zorgde daarvoor? Ja. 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 En als je nu de situatie een cijfer zou moeten geven waarin je je nu bevindt, wat voor cijfer zou dat zijn? 6. Een 6. Ja. Oké.